Gordon heeft onlangs meerdere zelfmoordpogingen gedaan. Ook al? Ja, ook mislukt. Ook mislukt. Laten we eerlijk zeggen, hij deed het wel anders dan iemand anders die we kennen. Hij deed een balkon 2 hoog. De wat? Hij deed van de balkon 2 hoog. Ja, maar als je er gaat, gaan er van 14 hoog. Ja, vind ik ook. Wie? Ja, ja. Ja. Niet 1 of 2 hoog, maar als je er gaat, doe het dan goed 14 hoog. Zo is het. Ja. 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 Want ik vind 1 of 2 hoog, dus dat is aandacht vragen. Ja, dat heb je toch godverdomme zelf gedaan? Ja, daarom. Kijk, of het moet er echt gelijk goed gaan. Ja, vind ik ook. Maar kijk, als je springt, dan springt dan van 14 hoog. Ja. Heb je een kapotte pols? Wat is dat nou? Je gewoon verdomme je nek breken. Nou ja, kijk, wat ik heb is geen kapotte pol hier. Eerst door. Oh, nee. En kijk. Wat doet die? Ja, ja, ik wil die polsen. Ja, hij ziet er prachtig uit. Ja. Kunstwerkie. Ja, hele bijzondere uitzending, volle bak hier. Kijk, naast ons zit natuurlijk aangekondigd wel Samantha de Jong. Die is meegenomen door haar gespierde grote sterke mannetje. Dus moet oppassen wat we hier zeggen. OG achter de camera, Jan Roos en Dennis Schouten. Samantha de Jong, wat fijn dat je er bent. Wij spraken elkaar net. Yes. Je hebt nog nooit iets van dit programma gezien. Nee. Nou, dat is toch opmerkelijk. Maar ik vind het nou wel leuk. Je vindt het nu al leuk. Dat is voor korte duur. Je vindt het nog steeds leuk. Ja. Samantha de Jong, wil jij dat we jou Barbie noemen of Samantha de Jong? Nou, het liefst Barbie, want daar ben ik, of daar sta ik inmiddels bekend om in. Ja, maar je kan ook zeggen, ik wil daar niet meer bekend om staan. Ik wil gewoon mezelf zijn en ik heet Samantha. Nee hoor, ik sta bekend als Barbie en zou wil ik liever genoemd worden. Al wil je godverdomme, weet ik van Gietertje genoemd worden, noemen we jou Gietertje. Wil je Gietertje genoemd worden? Nee, gewoon Barbie. Nou, dan doen we dat. Ja, ja, ja. Zo wordt zijn dochter sinds kort wel genoemd, want die wordt helemaal volgegoten. Ja, het is puberteit. Want ik ben natuurlijk begonnen als Barbie en ik eindig als Barbie. Ja, je snapt hem niet, hè? Nou ja, kijk, en wij maken hier veel grappen en grollen ook. En we maken wel mensen belachelijk, maar wat jij meegemaakt is niet best. Ja, want jij was even van de aardbodem verdwenen. We hebben het in het verleden heel vaak over jou gehad. Komen we zo meteen op terug. We hebben 9 uitzendingen aan jou gewijd. En op onze website 41 artikelen over jou geschreven. Komen we straks op terug. Maar jij was om en nabij 2000... Nou, wat zeg ik? Begin 2023 ineens van de radar verdwenen. Ja. Toen we in november een verschrikkelijk artikel lazen in het Algemeen Dagblad. Dat jij uit een soort van, nou mag ik zeggen, hoerenhuis bent getrokken. Of zeg ik het dan verkeerd? Nee. Wat is er gebeurd, Barbie? Dat hou ik liever voor mezelf. Oh. Ja, ik heb ik heb dat in een interview gezien. Ja, Toen vertelde je het wel. Nee. Luister, ik heb vorige week een interview gegeven. En, bij Poont. Juist. En dat is nu voor mijn gesloten boek. Nou, lekker dan. Ja, dat stuk heb ik nu afgesloten en ik kijk nu naar de toekomst. Ja, dus dat. Ik wil geen... Ik wil daar niet meer over praten. Dat boek is... Ja, gesloten. Oké. Okay. Ja. Een van de dingen die daar uit voorkwam, want ik moet er wel een beetje vertellen, anders weten die mensen niet waar het gaat. Jij hoeft het niet te vertellen hoor. Mm-hmm. Is dat je gedwongen werd door een stel klerenleiers om in de prostitutie te zitten. En die waren niet echt heel erg vriendelijk met je en zacht aardig. Ja, en als ik jou mag onderbreken, er waren niet alleen maar Marokkanen. Dat zei ik toch niet? Nee, oké, okay, maar... Kun je zeggen klerenleiers? Het werd wel in die interview verteld dat er alleen Marokkanen waren, maar het waren niet alleen Marokkanen. Er waren ook Turken. Er waren Somaliërs. Ook geen Somaliërs. Antillianen. Ook niet. Huh? Zeg niet dat er ook Nederlands bij zaten. Ja. Gadverdamme. En wij wouden hier nog wel zo'n mooi statement maken. Maar goed, het waren ook Nederlanders. En dat is ook belangrijk om te benadrukken dat er 2% Nederlanders bij zaten. Nee, geen 2%. 1. Die fout? Nou zeg ik naast je. Ja, dan voel ik me ook een beetje gedwongen. Kijk, ik raak me nog even ook stevig bij me. Nou, wie deed dat? Wat? Ik gaf mijn arm, maar ja, ik heb zo'n grote borst natuurlijk. Dus ik denk, ja. Ik heb nog nooit in mijn hele leven zulke harde kokosnoten tegen mijn arm aan gehad. Ik heb gewoon, ik denk, een beetje een blauwe plek zo langs, man. Moeten die dingen niet licht flexibel zijn? Nee. Lijkt gewoon voor hem over een sloopkogel tegen mijn arm wordt geknald. Ongelooflijk. Ah ja, meid, kan jou het schelen. Ik ben jaloers, hè? No.
Nee, nee. Dennis is niet snel jaloers, hoor. Nee? Nee, want die is zeg maar van, je weet wel. Nee, dat geloof ik niet. Ja. Nee? Ja. Nee? Ja of nee? Eerlijk. Deze uitzending wel. Hier lijkt ik ook wel een beetje op Ken. Op Ken? Van Barbie. Ja, godverdomme. Jullie met z'n tweeën kennen Barbie. Ja? Dat zou toch een fantastische productie zijn? Jezus, het lijkt wel... Mijn manager. Het lijkt wel of de Mattel-fabriek is afgefikt. En dat dit eruit is gekomen. Ken en Barbie. Jongen. Nieuwe Ken en Barbie. Ja, na een enorme veenbalbrand. Dan met z'n tweeën zo... Ken en Barbie. Het pophuis is in de fik gezet, jongens. Ken en Barbie komen eruit. Hier, deze twee. Godverdomme. Je hoeft alleen maar een plastic paard bij. Dan ben je klaar ook. Goed zo. Ja, je kent het hele programma niet, maar wij hebben het over. Wij zijn een Juice Channel. Juice. Oh, leuk! Daar ben ik fan van. Oh. Maar. Oké. Okay. Hadden we dat gelijk gezegd dan? Ja, nou ja, kijk, luister, wij nodigen jou uit. Ja. En wij hebben ons daarna heel erg over jou ingelezen. Ja. En daar wou we het met jou over hebben. Ja. Dat mag niet. Nee. Ja, van jou. Ik heb dat zeik-interview met Pound 4 keer gekeken. Ja. Kutomroep. Fuck you. Mogelijke man, Dominique Weesje. En wij zijn een D-channel. Maar schat, zeg het dan meteen. Ja, jij wel. Ja, zeg het dan wel je verhaal. Die heb je toch gehad net? Nee. Ik vind het juist leuk. Ik wil juist positief. Ja, je bent bij ik wil ook lekker positief. Nou, leuk jongens, ik ben bij D-channel. Maar mogen we je dan laten zien wat wij in het verleden altijd over jou hebben verteld en gedaan? En dan pakken we Dat maakt me niet uit, want ik heb het gelezen, ik heb het gezien, maar ik heb jullie altijd gewoon positief. Goed zo. Ze heeft zich helemaal laten... Oh nee, ze was natuurlijk, ze had een ongeluk gehad. Precies. En toen is ze er zo uitgekomen. En dan ziet ze er weer goed uit. Het is wel grappig dat je dus een ongeluk krijgt. En dat je dan wakker wordt. En dat je het hoofd hebt van Pupa de Clown. Ik hoop niet dat ik ooit een ongeluk krijg. Word je wakker uit je coma. Jij bent af en toe ook gemeen hoor. Hallo kindertjes. Ik even met een ballonnetje. Een oliebandje. De clownje. Stinker. Je bent niet alleen wakker met het hoofd. Komt ie? Nou ja. Van een clown, ze werd ook wakker toen. En toen bleek dat ze zwanger was. Juist. Oh, dat is ook tijdens het ongeluk. Dat kwam toen erbij. Ja, dus geluk bij. Maar dat was niet van hem. Ja. Nee. Maar als ik zo naar de man kijk, was die botsing niet het eerste ongeluk. Sorry, nee. Samantha, als je kijkt, van harte gefeliciteerd met het kindje wat binnenkort door de kinderbescherming uit huis wordt gehaald. Ja, en bedankt. Oh, dat is toch erg, hè, Hamper? Leuk. En ga voor een fijne omgangsregeling. Kijk, stop. Oh, ja. Dat denk ik. Kijk, jij hebt Ken. Dankjewel, Ken. Zo is het toch ook. Ken is positief. Ik hoop dat je ze één keer in de twee maanden mag zien, meid. Hé, waarom niet? Ik bedoel, als je maar een beetje afsmint, hè? Goed ook. Nee, maar je gunt die mij toch alle liefde van de wereld. Dat is wel waar. Ja, ja, alle liefde van de wereld. Ja. Een mens is achterlijk en gek. En die poept maar weer kinderen op de wereld. En van verschillende mannen. En die kinderen worden maar afgenomen. Ja. Nou, ik durf het bijna niet te zeggen. Maar eigenlijk moet die vrouw toch gewoon door de overheid aan anticonceptie worden gezet. Er moet er gewoon een prikpil in. Ja, belachelijk dit. Van haar. Dus achteraf is het niet meer zo leuk. Of nou, vond je het wel een leuk stukje? Nee, maar weet je dat? Dit is echt verschrikkelijk om dat te horen en dan naast je te zitten. Nee, ja. Luister, weet je. Nu, jij zegt het nu wel, maar het is gewoon... op dat moment was het gewoon... de waarheid, snap je? Ja, maar daarom staat hij er ook om de waarheid te zeggen. Ja, weet je, dus daarom heb ik me naar Angelo ook laten helpen, omdat ik... Oh! Ja. Dus ik heb geen kinderen meer krijgen? Nee. Dus nou, dat heb je echt heel goed gezegd. Ik zou je vertellen, er is een tijd geweest, dat geef ik eerlijk toe... wilde ik een zaal in Tiel huren en een blauwe jurk aandoen... want ik denk dat ik de nieuwe jouw man daar ben. Want ik zie toch wel heel veel shit. Dit is gewoon, dit is gewoon voorspeld. Nee, ik soms moet je gewoon dingen horen, gewoon, ook al zijn het keiharde woorden... maar soms, soms moet je het gewoon horen om het in te zien, snap je? En sommige mensen zeggen maar, oh nee, bla bla bla. Nee hoor, dat zeg ik niet. Nee. Alleen ik vind toch een beetje, om dat zo terug te zien waar je naast, dat je naast me zit... Dan voelde ik me toch ook een beetje opgelaten. Want nee, ik vond het toenertijd heel grappig om te roepen allemaal. Nee, tuurlijk niet. Maar op dat moment, weet je, het doet ook pijn. En op dat moment, toen ik Angelo... Ik heb zelf besloten toen... het ging op dat moment heel erg slecht bij mij. Ja. En toen heb ik er zelf voor gekozen om de kinderbescherming
te bellen van, joh, luister, kunnen jullie misschien Angelo een beter leven bieden? Want ik red het niet. Ik red het niet. Nou, dat is knap van jou. Dat vind ik eigenlijk heel knap, ja. Zijn goed terechtgekomen. En jij spreekt ze alle drie. Ik heb met alle drie contact. Ik zie ze alle drie en het gaat onwijs goed. En beter dan dit kan ik me eigenlijk niet wensen. Nou, nee. Fijn om te horen. Ja, dat is, en ik vind dit wel heel sterk ook, hoor, trouwens. Ik vind het heel sterk dat je op een gegeven moment ook denkt van, als het kindje bij mij blijft, dan kan ik er eigenlijk niet goed voor zorgen. Dus ik hou zoveel van het kindje dat ik dat uit handen geef. Dat vind ik heel sterk. Ja, uit handen geef. Ik moest die zorg. Dennis heeft dingen in zijn jeugd meegemaakt. daar komt binnenkort een boek over uit. Die kan je oprollen en ook in je reet steken. Ja, het boek van Dennis.nl 2AP is de presentatie. En u kunt nu ook naar de presentatie komen zonder het boek te kopen. Oké, Jan. Ja. Wil je ook naar de boekpresentatie? Ja, tuurlijk. Dan heb ik nog wel één vraag. Want jij hebt op dit moment nog een grote liefde. Ja, ik weet alles, dus dat weet ik ook. En dat is natuurlijk Robbie. Juist. Dat vond Jan geen leuke man. Maar Robbie zit op dit moment in Hotel de Houten Lepel. Ja. Dat is niet leuk. Ja. Waarom eigenlijk? Vast geheim, maar ik vraag het toch. Ja. Oh, dat is die man in de gevangenis? Ja, haar vriend. Is dat nog steeds je vriend? Ja. Ja. Jezus Christus. Je kan heel veel vertellen over een relatie met iemand in de gevangenis, maar je maakt weinig ruzie met elkaar. Dat is wel lekker. Dat is wel lekker. En maar de rest beroep ik op mijn zwijgrecht. Ja, precies. Mina. Maar komt hij nog wel een keer vrij? Ja. Oké. Hoe lang moet hij nog? Hoe lang moet hij nog bromen? Oh, dat weet ik niet. Dat weet je niet. Je bent toch zijn vrouw? Je wil er wel langer. Ja, weet ik, maar dat gaat niet met anders wat. Oké. Maar dat duurt nog wel even. Is hier foto's op? Daar zit hij zich eigenlijk wel af te trekken. Maar mag je daar niet even een uurtje heen dan? BZT. BZT? Ja, bezoeksomtoezicht. Bestaat dat ook? Ja. Daar word ik 2 uur lang afgeracht. Jij. Door Robbie. Ja. Door Robbie. Heerlijk. Ja, tuurlijk. Hij moet er ook aan zijn trekken toekomen. Nee, luister. Ik ga helemaal stuk. Want hij heeft allemaal sexy foto's hangen van mij in zijn cel. En bijna al die gedetineerden komen dan zijn cel in. Dan gaan ze vragen aan Robbie van, heb je vuur? Of heb jij dit? Allemaal smoesjes. En dan gaan ze allemaal naar mijn foto's kijken. En dan gaan ze ze allemaal aftrekken. Dus Robbie wordt helemaal gek. Dus die hele cel van Robbie, dit is één glibberige zaadcel. Ja, maar zo die gedetineerden komen, laat maar zeggen, zij cel in. Oh, dat stinkt allemaal naar die muffige mannenpap daar allemaal. Wat erg. Zelfs de bewakers of daar zo. Is Robbie daar en toe ook wel eens dat hij een helpend handje uitsteekt voor medegedetineerden? Nee, want Robbie is ziek, kilo's. Dus als Robbie even aan de telefoon zit, dan gaan sommige gedetineerden, bijvoorbeeld zijn celmaat, die gaat dan even zijn kamer, zijn cel in. Want op jouw plaatjes rukken? Ja. En, dan zit alles onder het zaad bij Robbie. Die mensen zijn toch niet helemaal blind? Ja, sorry. Ik heb gehoord dat Robbie bij de douches ook wel eens door een andere man gegrepen wordt. Nou, ben jij gek? Robbie is een homo, hoor. Robbie is ook een beetje gay. Nee, Robbie is geen gay. Want net zoals Gerrit. Nee, en jij hebt gewoon een voorkeur van mannen die ook een beetje. Luister, ik heb het geprobeerd om een vinger langs Robbie's kont te halen. Ja, maar dat heeft er ook mee te maken dat je enorme nagels hebt. Nee, helemaal niet. Hoe vond Gerrit dan een vinger in zijn kont? Dat vond hij lekker. Vond hij lekker? Ja, Robbie niet. Heb ik gehoord over een vingertje van als je kont houden. Ik doe direct aangifte ting. Maar ik heb gehoord dat Robbie ook af en toe van de kerels is. En Robbie, als je kijkt, je weet dat het zo is. Hey, maar Dennis, je weet niet waar. Ja, dat is wel waar. Ja. Maar je weet toch niet waar voor die man zit? Misschien is het wel een massamoordenaar. Wat heeft Robbie gedaan? Vertel nou eens. Als je dit hoort, Robbie. Robbie is een zware crimineel. Robbie is een zware crimineel. Ja. Daar ben je nog trots op nog. Ik zou me doorschamen. Ja. Ik ga me niet dood, ik vind het alleen maar leuk. Ja? Je is een zware crimineel als vriend, hè? Ja? Dat is toch verschrikkelijk. Wacht, een zware gevangenis. Ik vind criminelen over het algemeen gewoon ook losers. Dus als Robbie echt een zware crimineel is, vind ik dat een loser. Ja, dat is toch niks stoer aan. Hey, Barb. Denk je als Robbie dit ziet dat hij boos wordt op Dennis en... Nee joh, daar zorg ik wel voor. Hé, Robbie? Ja, want zo is Robbie. Moet ik dat bij jou doen of wat? Nee, Robbie doet dat bij kerels. Ik moet niks hebben voor Robbie. Al die vriendjes van jou, je bent een vrouw met humor en alles waar je ervoor vindt. Ik vind allemaal losers. Je moet iedereen gewoon lekker zijn waarde laten. Ja, dat weet ik wel. Maar ik vond die vriendjes van jou, ik vond dat... Want Robbie, luister, Robbie is ook verraaien. Van wie? Verraden. Verraden? Ja. Ja, dat is vaak zo. Maar iets wat hij ook niet heeft gedaan. Oh, ze zit onterecht vast. Nee, ook niet onterecht, maar... Free Robbie? Of niet? Nee. Free! Hij heeft ook Free Robbie! Hij heeft ook heel veel dingen op zich genomen.
Oh. Van andere mensen. Snap je dat? Ah. Yeah. Ja, snap het. Dus hij zit de gevangenisstraf voor een ander uit. Juist. Nou, dat is netjes. Ja. Dan wil hij wel heel graag niet bij jou zijn. Ja. Doe mij nog maar even 2 jaar erbij. Ik pak die 5 jaar van jou ook wel. Ja. Ah, joh, Bart. Robby is gek op die kerels op de in de gevangenis. Hij wilde maar blij. Nou, denk ik niet. Robby. Goed. Dames en heren, jongens en meisjes, kijk, vandaag zit ze in ons midden. Samantha de Jong, alias Barbie, en zij is er ook bij De Extra. Jazeker, bij De Extra is ze ook. En die extra, die kan je natuurlijk krijgen. Want daar zijn we niet zo lullig mee. Maar wat wij nodig hebben, ja, dat is jullie als donateur voor dit prachtige programma. Zodat we dit prachtige programma kunnen maken. Dus zonder jullie geen roddelpraat. En doen we iets terug voor die 5 eurotjes om dit programma te maken. Ja, we doen een kleine chest. Namelijk hetgeen wat we overhouden. Dat rollen we op en dat gooien we donderdagavond om 6 uur. Als een balletje zo in je doosje. Want zo is het ook weer. Een kleine chest van onze kant. Zodat jullie dit programma mogelijk maken. En dat vinden we lief en dankbaar. Doe dat op roddelpraat.backme.org. Punt is als volgt. Als je dat niet doet, maar je zit wel de hele tijd naar die extra te kijken, dan ben je een parasiet en daar houden we niet van. Ja, want u geniet natuurlijk van dit programma en wij kunnen daar alleen mee blijven staan door uw mooie donatie. En dan krijgt u een extra met Barbie en in die extra heeft Barbie minder kleren aan. Ja, ik denk dat er dan heel veel mensen afhaken, ik moet zeggen. Maar... Dus, zeker allemaal, alle manier. Wat? Wat? We gaan door en dan gaan we nu beginnen met de echte uitzending, Samantha. En wat fijn dat je er nog bent. We gaan naar Mark van der Linden. En Mark van der Linden kunt u ook kennen van zijn Grindr-accounts Harry Daddy Top for Fun of Bear Top. Ja. Waarin wij Mark hebben ontmaskerd met dat hij smerige seksvideo's maakte. Ja. En mensen afperste. Ja. Legale escorts. En van deze week ineens een nieuws, Jan, een onderzoek van het OM. Ja, want zoals het wel vaker gaat, hebben wij het bij Rollenpraat al gezegd. Nou, dat hebben we net ook al meegemaakt met jou. Dan zeggen wij het al en dan, en dan hoor je voor de rest niks. Krekeltjes. Dan hebben we die Marco Borsato-rel, hebben we Ali B-rel, alleen maar krekeltjes. Oh ja, en wat hebben wij op een gegeven moment gezegd? Die vuile, vieze, dikke, want dat is een vies stuk vuil, dit. Oh, dat volgevreten palingvel, jongen. Die ongelofelijke spek, dat spekhuis. Wat een vieze hond ben je dan. Dus aan chanteren, dus illegale mannenhoeren. Wat ben je dan? En ben je een? Viezerik. Een viezerik. Mark van der Linden is totally... Mark van der Linden, die moet dus ook gaan brommen. Ja, Mark van der Linden gaat de gevangenis in en dan komt hij bij Robby en dan kan ik zeggen, dan moet Robby oppassen in de douches, want die man heeft zo'n pens, dan moet Robby zo naar voren staan en doet Mark tjak, tjak. Maar voor zo'n iemand dan mag je toch niet? Dat nou. Van hem. Wat is er met hem? Nou, ik had het nooit achter hem gezocht dat hij het zou doen. Nee, maar hij staat straks achter Robby. Maar... Nee, helemaal niet. Jawel. Mark nou, sorry, maar Robby zit op kickboksen en dat hoeft hij niet bij Robby te doen, hè? Oké. Okay. Nou, je bent in ieder geval gewaarschuwd. Weet je wat gedetineerden met zulke mensen doen? Die slachten ze af. Ja, Robby ook? Nou, Robby is geen pedofiel ook, maar ik bedoel... Nee, maar slacht Robby Mark van der Linden af. Oh, ja. Hij is echt zwaar crimineel. Ja, dat doet hij. Ja. En niet alleen Robby, maar ook meer gedetineerden. Zit Robby bij Taki? Wel bij een neef. Jezus Christus. Oké, okay, ik pak hem even op, want er komt nu een soort scoopregen aan. Weet je wat een scoop is? Ja, Robby Scoop. Zweet zit er vanaf. Heet je Robby Scoop? Ja. Robby Scoop. Ja, toevallig. Heet Robby Scoop? Ja, een scoop is bij ons dat wij groot nieuws hebben en dan kondigt Jan dan groot aan. Jan, kun je dat alvast doen? Ik ben er nog niet. Jan heeft het raam opgelopen, die denk ik. Robby Scoop. Ja, Robby Scoop, zei hij. Hij staat toch bekend als Robby S? Ja, maar hij heet Robby Scoop. Ja, nou, dat is nu ook duidelijk, maar dat gaat meer over... Scoop. Waar kennen we Mark van der Linden nog van? Want nu gaat hij dus scoops regelen. Nee, het is toch zelfs 2018 geweest. Oh, oké. Heb ik dus een tweetje naar buiten gebracht... waarin ik zei, let op, toch vreemd dat we nog steeds niet hebben gehoord... dat 2,5 week geleden Mark van der Linden op staande voet is ontslagen bij RTL... wegens een uit de hand gelopen voorliefde voor Colombiaans poeder. Nou, dat poeder hoef ik jij niet uit te leggen wat het is... want dan heb je een paar mut van naar binnen gelopen snuiven. Ja. Enfin, grote...
problemen. Wilfred Giné, ik zou een programma met hem doen. Ik ben er gelijk uitgeflikkerd door John de Mol. En Mark van der Linden reageert op wat ik toen zei. Moet ik nou echt reageren op Jan Roos? Omdat hij weer een shot aandacht moest halen. De laatste keer dat ik cocaïne zag was in de serie Narcos. Ik gebruik geen coke, drink zelfs geen cola en zelfs alcohol. Ik ben niet op staande voet bij Boulevard ontslagen. Integendeel. Wij weten nu ook dat Mark van der Linden een oude snuifdoos is. Een junk. En niet alleen deed hij de coke, hij deed ook... Crystal meth. Crystal meth. Nee, echt? Ja. Hij had een crystal meth. Ja. Dus... Misschien neemt hij wat meer voor Robbie S. Ik had gelijk... dat Mark van der Linden bij RTL Boulevard eruit was gegooid. Affe. Het verhaal wordt alleen maar mooier. Mark van der Linden, ja, was ook woordvoerder van prinses Margarita. In de tijd dat hij koninklijk huisverslaggever was en bij de weekend werkte, was hij ook dus woordvoerder van de goedkoopste pizza van het koninklijk huis, prinses Margarita. Affe. Een andere tweet van mij is... Ik vertel Wilfred Gené het verhaal dat Mark van der Linden bij RTL Boulevard eruit was gezet... wegens niet meer functioneren door verdovende drugs uit de koker van Peter R. de Vries. Peter stuurt zijn zoons advocatenkantoor om me af en eist rectificatie. Wat gebeurde dan? Dat verhaal dat dus die Mark van der Linden bij RTL Boulevard eruit was geflikkerd... kwam regelrecht van Peter R. de Vries. Nou, over de doden niet zo goed, maar Peter R. de Vries is een verschrikkelijke paardenlul. Ja. Dat mag ik wel zeggen. En Peter R. de Vries is gewoon een crimineel. Ja, dat mag ik ook wel gewoon zeggen. Enfin, dus Roos de Vries, zijn zoon, stuurt naar mij een bericht... dat ik moet rectificeren dat Peter R. de Vries de bron is... van het Mark van der Linden verhaal. Nu heb ik dus bronnen, ja, binnen het AD en de Telegraaf... en die mij het volgende laten weten. Binnen het AD heb je nu die artikelen over... Khalid Kassem. Khalid Kassem, ja? Ja. Dat zijn de tapes, bekende tapes. De Peter R. de Vries tapes. Ja, die nam kennelijk al zijn gesprekken op. Peter R. de Vries nam alle gesprekken op in het advocatenkantoor van zijn zoon Royce de Vries. En dus ook het gesprek wat hij heeft gevoerd over het ontslag van dat vette, vieze hok van de Mark van der Linden. Het staat op tape. En nou komt die. Ben je er klaar voor? Ja, ik kan wel. Die cliënt... Hebben we nog een keer scoop? Oh ja, kom hier weer. Ben je er klaar voor? Ja, scoop. Robby scoop. Scoop! Die cliënt... Ja? ...was niemand anders dan de man van prinses Margarita. Luister, dat is Edwin de Roy van Zuiderwijn. Die was klant bij Royce de Vries. En die Peter R. de Vries vertelde daar op kantoor over het Mark van der Linden. Wat een beetje vreemd is, want Mark van der Linden is dus woordvoerder van zijn ex-vrouw van Edwin de Roy van Zuiderwijn. Dit komt allemaal uit een telegraafbron. Want wat gaat er nu gebeuren? Naast dus dat Peter R. de Vries dat heeft opgenomen. Naast dus dat dus bewezen is dat vieze vette varken... het daadwerkelijk heeft verteld. Of tenminste, Peter R. de Vries over Mark van der Linden. Heeft Royce de Vries dus die Edwin de Roy van Zuiderwijn proberen te chanteren. Gabriel Meijer, dat is een oud-advocaat die is teruggekomen in zijn vak. Een van de allerbeste van Nederland. Die heeft nu een zaak aangespannen. En ik ga je bij vertellen, dit is de scoop. Royce de Vries wordt binnenkort wegens chantage van het tableau geschrapt. Ja, dat is de zoon van Peter R. de Vries. Die wordt van het tableau geschrapt. Die is advocaat af. Dus niet alleen Khalid is de lul, maar ook Royce de Vries is de lul. Maar om welke daad wordt hij precies van het tableau geschrapt? Hij heeft die cliënt, de man van Margarita, Edwin de Roy van Zuiderwijn, heeft hij gechanteerd. Die moest een bepaald contract tekenen aan iets voldoen, waar dus de familie de Vries... financieel gewin bij zou hebben. En anders zouden ze hem niet meer als advocaat begeleiden. Ja, dat staat dus ook op tape. Alles, al dat soort dingen staan op tape. Ja, je hebt gelijk. Ja, okay. Jij weet nu wel één ding zeker. Royce de Vries staat tegen iedereen een kort geding. Oh, kom maar op. Nu ook tegen jou. Ja, geen enkel probleem. Kom maar op. En Royce niet naar mij, hè? Ja, maar ik zou je wel even vertellen. Kom maar op. Die wordt voor het tableau geschrapt. Dat wordt een juridisch bloedbad daar. Echt, nee, ik ben helemaal niet bang voor. Kom maar op. Goed, en dan gaan we door. We hebben wederom... En jij bent erbij. We hebben wederom een... Scoop! Och, er komt die, hoor. Ben je er klaar voor? Ja. Scoop!
En die scoop die gaat over niemand minder dan Tim van Teunenbroek, vroeger bekend als Snapking en tegenwoordig als die Tim. Ken je hem? Nee. Snapking, zeg je niks van vroeger? Hij heeft ex van Femke Louise. En hij heeft een nummer. Tim is nu met Lisa, maar het gaat niet goed tussen het koppel. Nee, want we hebben contact gehad met een van de beste vriendinnen van Lisa, die Lisa probeert te helpen, maar lukt niet helemaal. Lisa woont sinds kort niet meer bij Tim in Almere, maar bij haar moeder in Voorschoten en Leiden. Ja, dat is erg zat. Lisa wilde geen OnlyFans, maar heeft het onder druk van Tim gedaan. Ja. Hij pakt haar telefoon regelmatig af. En sloot haar ook regelmatig binnen op. Hij heeft haar vaker geslagen. Zeker als het over geld ging. Als hij geld nodig heeft, bedreigt hij haar. Zegt hij denigrerende dingen. Zoals kom geld verdienen. En dan moet zij foto's met hem maken. Door alle online commotie kan ze dus ook niet meer terug naar haar oude bestaan als basisschool. Juffrouw. Ja. Nou, nu hebben we de laatste week, want we weten al een tijdje, vaak contact gehad met Tim. Ja. En wat Tim wou hier graag langskomen, zodat Tim wist waar het over gaat. Tim die heeft een beetje in zijn broekje gekakt. Want Tim die kwam er op een gegeven moment achter dat wij dus hebben gehoord dat hij dus die Lisa Marie een paar klappen voor de kaars geeft. Als ze niet presteert voor de webcam. En dat vinden wij onprettig, want het moet op een vrijwillige basis gaan, toch Barbie? Ja, nou ja, ik had gewoon gekomen en ik had gewoon mijn verhaal gedaan. Waarom moet jij gaan verbergen? Ik denk dat hij zich verbergt omdat hij al eerder een paar keer is veroordeeld voor bijvoorbeeld seks met een minderjarige, toen de foto's doorsturen naar de ouders of geweldsincident. Ja, hij heeft zeg maar een aardig rugzakje. Ja, hij heeft een strafblad waar Robbie jaloers op is. Ja. Nou, dat denk ik niet. Nee, dat niet. Want Tim is wel vrij. Maar, nog wel. Ja, nog wel. Dus Lisa Marie, wij hebben ook, tenminste onze onderzoeksredactie heeft proberen contact op te nemen met Lisa Marie. En onze onderzoeksredactie die stuurde dus, mag ik je wat vragen? En binnen een seconde ging met Tim, de telefoon. Want Tim belde mij direct. Waarom neem jij contact op met mijn vriendin? Kill. Oeh. Zoals hij dat zegt. Ja, hij beheert zelfs alle sociale media. Ja. Echt waar? Ja, ik ook. Kijk, als je het op vrijwillige basis doet, is het helemaal geen enkel probleem. Maar dat meisje wordt gedwongen door die paardenlul. Die vroeger ook Femke Louise in elkaar sloeg. Ja. Het is de zoveelste keer. Het is een verschrikkelijke vent. Het is een hele nare. Lisa Marie, ga naar de politie. En Tim, we gaan je pakken. Ja. Nou ja, hebben hier een paar weken mee gewacht. Maar we wouden Tim confronteren, maar Tim is op de vlucht. Ja, ondergedoken. Ja, maar dan, weet je, soms is het heel moeilijk als jij gedwongen wordt en die Tim haar dwingt. Ja. Dan is het soms heel moeilijk om naar de politie te gaan. Maar misschien heeft ze nu een opening. Als hij gevlucht is, dan heeft ze een opening. Ja, precies. En nu weten de mensen, dus Lisa, stop naar je politie. Ik heb contact gehad met jouw beste vriendin. En die wil ook dat jij doorpakt. Ja, ja, dus pak nu gewoon je kans en ga naar de politie. Ja, net zoals Samantha, pak door. Hoppa. En kom lekker bij ons bij OnlyFans werken en neem contact op met hem. Ja. Ja. Dan heb je wel contact met Wouter en dan hoor je de hele dag. Hallo, ik ben Wouter. Wouter, ik ben de manager van Nicoleke. De wat? Nicoleke. En dan gaan we door naar Thijs Reumer. Ken jij Thijs Reumer? Ik zeg niks meer, maar nee. Jij kent Thijs Reumer? Ken je ook al niet. Ken je Thijs Reumer? Hij is een fantastische acteur. Ja, ken je Thijs? Nee. Ken je hem echt niet? Nee, ik ken hij is niet alleen acteur, hij is ook hulpverlener. Want hij ligt meisjes van 14 vingeren. Thijs Reumer zit op dit moment in de... gevangenis. In Middelburg. De PI Middelburg. Het is nog geheim waar hij zit. Maar hij zit dus in PI Middelburg. Maar ja, jullie mogen eigenlijk niet weten waar hij zit, Thijs Reumer. Hij zit dus in de PI in Middelburg. Waarom zit hij eigenlijk in de... Waar zit hij trouwens? PI in Middelburg. Ja, hij zit in de PI in Middelburg. En waarom zit hij in de PI in Middelburg? Heb jij daar ook vrienden? Nou, dat ga ik nu wel regelen. Lekker maar gelijk verkrachten. Nee, dat kan dus niet, want in de Telegraaf, PI in Middelburg... Samantha de Jong, dubbele punt, mijn vrienden gaan Thijs Reumer verkrachten. Ik vind het mooi.
Nee. Oh ja, tuurlijk. Man. Ja, en eindelijk een keer een leuke quote. Ja, eindelijk zegt ze wat. Grijpt de vriend van heel Nederland je als een heldin ziet als jij dat regelt. Nee, want maar hij heeft aan kleine kinderen. Nou, hij heeft bouw aan kleine meisjes. Ja, maakt niet uit. Maar pedofielen, dat gaan bij mij niet... Nee, die moet je allemaal ophangen. Daar heb je helemaal gelijk in. Maar luister. Kijk, wat... ik kan daar niet tegen. Nee, mijn dochter is zelf 14 en ik kan daar niet tegen. Wat gebeurt er met je been? Valt die af? Nee. Valt je been eraf? Nee, ik kan daar niet tegen. Hoe oud is ze? Mijn dochter is zelf bijna 14. Stel nou, ze is 18. Kun je mij dan een keer voorstellen? Ben jij gek? Maar jij wil je klappen hebben? Oh, nee, ik bedoel 18, hè? 18. Ook niet. Wil je klappen hebben? Nee, 20. Ik slijs van één keer tegen de vlakte. Dan worden we familie, hè? Nee. Je slaat hem inderdaad zo tegen de vlakte aan, want hij is een zak smurfensnot. Ja, dat maakt niet uit. Maar luister, Barbie, godverdomme, mag ik nou ook in mijn verhaal doen? P.I. Middelburg. Okay. Wat? Slaan? Oh, ze beginnen te trillen. Ja, echt. Wat gebeurt hier? Ja, ben je nou kwaad dan? Ga je opstijgen? Nee, ik ga niet daar. Ik hou niet zo van die pedofiele shit. Nee, daar houden wij allemaal niet van. Nee. Thijs Reumen viel er wel mee. Maar luister nou. Hij vertelde aan een meisje van 12 hoe ze zichzelf moest vingeren. Ja. En toen stuurde Thijs, ik ga klaarkomen. En hij is dus opgepakt, dat is die acteur. Die zit dus in de PI in Middelburg. Waarom? Omdat ze daar dus een pedo-afdeling hebben... waar alle pedo's van Nederland bij elkaar zitten opgesloten. Want anders worden ze in elkaar getimmerd door de andere gevangenen. Ze worden beschermd. Gevangenen. Ze worden beschermd. Oh, ze worden dan beschermd ook. Nou, dat duurt niet voor lang. Nee, dat duurt niet voor lang, Thijs Reumer. Want er komt een geroedel... mensen achter je aan om aan jou... Stuur maar een heel Barbie-team daarheen. Een heel Barbie-team. En als Thijs, als jij van niks weet... en je staat zelf je kleine Thijsje in te soppen... op een gegeven moment hoor je achter je... Hallo, ik ben de manager van Barbie. Nee. Met zulke mannen zou ik die log gewoon zo eraf snijden... en zo zijn mond stoppen, echt waar. Hartstikke idee. Nee, zou maar even pijpen. Ik vind wel, en dan wil ik heel even de andere kant van de met... die Thijs heeft nu zoveel ellende over zich. Ja, dat begrijp ik. Het is gewoon een viezerik. Ja, nee, maar Samantha, ik vind ook die Thijs heeft ook wel nu zijn straf gehad. Iedereen zulke mensen die moeten voor altijd... Ja, maar op een gegeven moment moet toch klaar zijn, toch? Nee, maar met die mensen is het nooit klaar. Dat is het juist. De mensen gaan gewoon door. Heb je niet ergens medelijden met Thijs? Nee. Nooit. Nou, ik vind wel straks, hij moet nou een maandje zitten. Maar. Ja, en hij had alleen maar vingerles gegeven aan een meisje. Oh, alleen maar? Nou ja, hij kwam zelf al klaar. Maar hij was op afstand. Was oh, alleen onder. Maar. En wanneer komt hij vrij, zei je nou? Over een maandje. Een klein maandje. Oké, nou goed dat ik het weet. Maar Middelburg, kun je dat op de kaart aanwijzen? De pleuris in het weg, hoor. Ja. En dan maakt niet uit hoe ver het is. Nee. Nou, dat is wel mooi. Telegraaf, dubbelpunt, Samantha de Jong. Wacht Thijs Reumer op bij de gevangenis en schiet hem dood. Ja, en aangekondigd bij Roddelpraat. Ik hoop toch wel dat... Ik hoop dat jullie allemaal bijstaan. Ja, nee, je hebt komen filmen. Maar ik hoop dan niet dat als jij daarna in de gevangenis komt... dat je dan weer komt bij de jongens die jij in de gevangenis hebt gestopt. Want dan wordt het een beetje zo... Oh, dan wordt het een rommeltje zo. Ja, precies. Oké, we gaan naar de... commands. En dan nu mensen, de commands. Come on, Saba. Kom. En daar wordt veel gereageerd. De eerste die reageert is de gedetineerde Osma. En Osma zegt, geloof me, ik ga dat bruine sterretje in slink oprekken onder de douche. Oh, hij zal huilend en wijdbeens de douche uitgaan. Helemaal volgejakkerd met warm mannenpap. Goed zo. Osma is een vriend van jou? Nee, maar nu wel. Oké. En dan reageert celblok 2, Vught. Zit Robbie daar? Nee, maar mijn ex heeft wel gezeten. Wie? De vader van... De vader van Angelo. Ah, ja, de... Maar vertel, wat was de Geer Beerman. Celblok 2 zegt, maandag gaan we hem zien. Op de luchtplaats zullen we gretig gebruik maken van zijn sterretje. Ik vind dat het wel heel erg anaal gefixeerd is, deze commands. Ja, vind je goed? Ja. Wil je er nog in? Ja. Jamie Oosterhout. Pak slaag is nog het minst erge. Op een gegeven moment wordt hij wakker uit een coma... en zit hij met zijn zak vastgespijkerd aan de deurpost. Juist. Kijk, dat zijn nou dingen waar ik blij van word om te horen. Nou, het lijkt mij geen pleziertje om met je zak vastgespijkerd aan de deurpost te zitten. Wil jij nog iets zeggen tegen Thijs? Ja. Ja, Thijs kijkt, zeg maar. Ja, Thijs is fan van de show. Ja, is hij fan van de show? Ja. Thijs, bij deze, ik hoop dat je nog meer gaat lijden in deze heerlijke maand. Want deze maand is nog niet voorbij. Daarna wordt het nog erger. Hoppatee! Dan ga ik heel even naar de manager. Manager, kunnen wij dit uitzenden? Ja hoor, mag. Oh, dat was prachtig. Ja. En alle Thijs,
Tja. Tja. En door. En door. Goed, en dan gaan we naar, naar Gordon. En dan kun je weer tot rust komen. Ja. Gordon heeft ook aan jonge jongens gezeten. Maar die waren wel de 18 gepasseerd. Ja, en die vonden het ook lekker. Ja, die vonden het ook lekker. Okay. Ken je Gordon? Ja, tuurlijk in Gordon. Ben jij fan van Gordon? Ja. Ja? Nou, dan ben je een van de laatste. Gordon heeft onlangs meerdere zelfmoordpogingen gedaan. Ook al? Ja, ook mislukt. Ook mislukt. Laten we eerlijk zeggen, hij deed het wel anders dan iemand anders die we kennen. Hij deed een balkon 2 hoog. De wat? Hij deed van de balkon 2 hoog. Ja, maar als je er gaat, gaan er van 14 hoog. Ja, vind ik ook. Wie? Ja, ja. Ja. Niet 1 of 2 hoog, maar als je er gaat, doe het dan goed 14 hoog. Zo is het. Ja. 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 Want ik vind 1 of 2 hoog, dus dat is aandacht vragen. Ja, dat heb je toch godverdomme zelf gedaan? Ja, daarom. Kijk, of het moet er echt gelijk goed gaan. Ja, vind ik ook. Maar kijk, als je springt, dan springt dan van 14 hoog. Ja, heb je een kapotte pols? Wat is dat nou? Je begon verdomme je nek breken. Nou ja, kijk, wat ik heb is geen kapotte pol hier. Eerst door. Oh, nee. En hier in de scheur. En ik was zo... ik had wel mijn slagaders geraakt. Dus het was niet echt... Nee, maar ja. Oké. Okay. Ik had net op het nippertje overleefd. Dus, ja. Struggelt u met... problemen, bel dan... wat was het? 113 of bestel het 112. Boek. 112. Nee, 113. Nee, 113. En dan? Ja, dat is als je dood wil. Dan krijg je Dennis aan de lijn. Dan leest hij 2 bladzijden voor en dat scheidboek van hem. En dan denk je, ja, laat hem maar zitten. Maar als je dood wil, ga je niet 112 bellen. Ik denk niet dat je echt naar de kans meer krijgt. Nee, maar als je dood wil, spring je niet van de balkon in hoog. Nee, dan ga je van 14 hoog. Ja, maar jij geeft van in hoog. Maar dat zeg ik net, ik was onder psychose en je ziet het toch, kijk. Wat doet die? Ja, hij kijkt wel. Ik wil die polsen. Ja, hij ziet er prachtig uit. Ja. Kunstwerkie. Ja. Maar hij heeft wel geluisterd naar, want ze doet het wel op de, niet op de S10 manier. Nee. Het is, die sneeuwt steeds... horizontaal. Ja. Nee, dat heb ik niet gezien. Nee, ik heb het goed gezien. Ik heb het gezien. Okay. Afijn, Gordon. Ja, Gordon, die woont in Dubai. Dubai. Ja, nu? Is dat wat voor jou? Ja. Nu? Ebren. Wat? Dubai. Geweldig, hè? Waarom wil je met Bren naar Dubai? Nou, niet alleen met Bren, maar we gaan met de hele familie. Oh, wat leuk. Wie dan? Wie dan? Onze familie. Ja, maar hij is toch godverdomme geen familie? Jawel. Ah. Dat is zo'n nieuwe generatie. Ik word er scheidsziek van. Die hebben dan vrienden. En dan op een gegeven moment is dat familie. Nee, wij zijn gewoon familie. Jullie hebben een bloedband. Nee, hij mag gered. Ja, nee, ja, dat weet ik. Dat is ik zie hem ook als familie. Is ook fantastisch. Denk je dat hij mij ook kan redden? Niet? Nee, jij bent niet te redden. Ik denk dat hij je niet wil redden. Nee. Nee. Maar ook niet als ik op de betaalplatform wil, als Brad Pitt. Er zit echt geen geld in, sorry. Nee? Nee. Ik heb gelezen, vast al helemaal niet. Nee, dat boek wil niemand meer. Nee, goed, ik denk zelfs dat die wasbak zelfmoord wil plegen. Voordat jij hem vol blaft. die laat zichzelf wat bekonden flikken, die wasbak. Ja, die ongelooflijk. Nou, wat is er met Gordon? Ja, Gordon, die is verhuisd. En daar vielen wat dingen op. Komt-ie. Ja, let op. Een hele goede morgen vanuit Dubai. Waar de zon heerlijk al aan het schijnen is. En hier in mijn brand new apartment zit. Ja. Is er wat ze lak of zo? Ik laat ze toch allemaal mijn lullen in Nederland. Maar kijk. Ja, toen vind ik dat jullie mijn nieuwe album moeten downloaden. Via alle streamingkanalen. Aan de drugs? Whatsoever. Ja. Zie je dat? Oh, ja. Ja, wat zie je dan aan hem? Waarom jij denkt... Ik zie dat gelijk. Ja? Nou, dat is fijn. En ik heb een probleem met Gordon, want ik had laatst een afspraak. Hield ze niet aan.
Ik wil mij deze richten tot Nederlanders in Dubai. Kunt u naar de overheid gaan daar en vertellen dat wij een betrouwbare bron... Want als iemand verstand heeft van drugs, ben jij ja, nou... Ik zie dat weten van, ja, sorry. Dat hij in dat land zwaar aan de drugs zit. En als jullie, trouwe kijkers, melding maken bij de autoriteit van Dubai... dat hij aan de sniffen en snuif zit, wat daar ontzettend verboden is... kunnen jullie ook gelijk vermelden dat hij van de Griekse grondsbeginsel is... oftewel dat hij van Potenstein is, of, oftewel dat hij een nicht is. Want dat mag daar ook niet. Nee, maar, nee. Dus dan wordt hij opgehangen. En laten we eerlijk zijn, dat is toch eigenlijk wat hij altijd wilde. Ja, komt zijn droom uit. Alleen, dan hoeft hij dat niet zo. Jullie zien het zelf toch ook wel dat... Ja, maar wij willen gewoon graag dat hij doorgaat. Vroeger wouden we dat ook bij jou, zijn we heel eerlijk in. Ja, nu niet meer. Maar nee. We hebben jou in ons hart gesloten. Dubbel en dwars. Nee, maar ik zie dat meteen. Ja. Oké, maar dat was dus niet de scoop. Zal ik de scoop even doen? Nou. Ja, komt hij. Niet Robbie, gewoon de gewone. Nee, oké. Scoop. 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 Ja, mooi. De scoop is als volgt. Gordon is dus verhuisd in Dubai. Hij laat voornamelijk dus al die andere hoge flatgebouwen zien... En dan gaat hij dat lachen, wat heel gek is. Maar dat, ook dat is een teken van, volgens onze Barb. En onze Barb heeft er verstand van. Want die heeft zelf ook al, 3,5 ton van het witte poeder weggejekkerd. Ouwe Neil Fisk. Maar als volgt, dat nieuwe appartementje is godverdomme zo klein. Kijk maar even op de achtergrond. Scroll maar eventjes op de achtergrond. Moet je kijken. Ja, kijk hoe klein. Kijk, dit is een heel klein kut appartementje. Ja, maar kijk ook zijn haar, hoe onverzorgd. Ja. Het geld is dus, zoals wij ook al melden, al heel lang, op de pop. Er komt 0 euro binnen, dan gaat ik weet niet hoeveel geld uit. Hij heeft dus het dure appartement moeten verlaten. En hij zit nu in een klein kut appartementje in een flat in Dubai. Weet je wat we dat noemen? Dat noemen we armoed. Mooi scoop. Ja. Mooi scoop, hè? Oké, dan is het nu tijd voor de boodschappen. En heb jij nog een boodschap? Ja, ik ga zo wel boodschappen doen. Oh, maar waar doe jij de boodschappen? Ben je de Dirk? Nee, Babatijn. Oh, dat had ik jou getipt, hè? Besparingstips. Ja. Stuur je altijd besparingstips. Grote paling. Doe je bij de Albert Heijn? Dat is wel duur, hoor. Ja, nou, ik duur. Ben duur. Ja, nee, als je breed hebt, moet je breed laten hangen. Maar we gaan naar de boodschappen in het... Reclameblokje. Nee, maar even serieus, wat gaan we naakt doen dan? Wat gaan we naakt doen? Uit de kleertjes. Uit de kleertjes? Dat zeg je net tegen mij. Ja. Zo proberen we mensen te lokken. Met je tieten. Oh, zo. Ja. Even met je tietenkast. Ik ga niet uit de kleertjes hoor. Wat ga je doen? Oh, ik heb wat anders. Ga je stream bikini aan doen? Ja. Zou je dat sexy vinden? Ja. Nee, wij gaan naar de adverteerders. Ja, wij hebben adverteerders. Wij proberen geld te verdienen. Kijk, en dan gaan we naar... Bolsie! Ja. Mooi product. Want die hebben een nieuw product, de Bush Buster 4.0. Hier is hij nog nieuw in doors. En als je wil, mag je mee naar huis. Want dat is om je... Lekker door mijn nagels? Ja, doe dat maar. Is om je te scheren. Hoe vaak scheer jij jezelf? Wat, beneden of onder? Nee, beneden, boven. Je hebt een vrouw. Beneden, onder of daar? Ja, ik heb toch geen baard, schat? Ja. Soms heb je een vrouw met baardgroei. Ja, dat heb ik niet. Ja, dankjewel. Heb jij geen baardgroei? Kijk. Oh, ik kan jou wel scheren. Kijk, nee, scher Jamma. Ik ben al geschoren. Nee, je hoeft niet te scheren. Dat is dus de Balsie 4.0. Oh, lekker aan een Fibo, hoor dan. Ja. Bij Balsie presenteer je... Nee. Ik ben al geschoren. Scher Jamma. Nee, dat bij wil ik niet. Balsie... Ja, dat is een opdracht. Dat is gewoon doen. Nee, bij Balsie presenteer je vandaag de revolutionaire upgrade. Na een jaar keihardwerk is die eindelijk beschikbaar. De Bush Buster 4.0. Zonder twijfel de allerbeste trimmer voor balls en body. Ga je weg! Een sterke motor. Safe Shave technologie van de tweede generatie. En handig 100k, ledlampje, extra opzetstukken, ook heel fijn. Volledig draadloos opladen met een fancy dock. Fancy dock? Ja. Het is geweldig. En deze week krijg je ook 10% extra korting met de code Barbieglad. Barbieglad? Ja. Barbieglad of glad? Ben jij eigenlijk altijd glad geschoren? Altijd. Heb je nooit een beetje, wat was ook in de mode, dat je soms zo'n streepje had? Nee, daar hou ik niet van. Ik hou niet van haar. Niet? Nee. Jans vriendin heeft altijd zo'n streepje. Nee, hou jij ervan? Ja, nee, ik niet. Maar Jan vindt dat lekker. Soms verstopt hij wat in die haartjes. Maar goed.
thuis. Dat is prachtig. Maar dan moest hij blijven. Nee, tot zover de balsie. En dan... Balsie goed, joh. Gaan we naar het afbouwcollectief. Jazeker, het afbouwcollectief. Kijk hoe de kleren ook. Waar ben je altijd... Je probeert altijd crisis bij mij thuis te veroorzaken. De acties van het afbouwcollectief ziet u hierachter. Maar we hebben nog wat moois. Want deze week wordt Khalil voorgesteld. Die ziet u links. Ja. En die staat... Khalil. Ja, Khalil. Ja, als je zo'n naam hoort, word jij al opgewonden. Snap het. Maar Khalil is van de Heerliefde. Want hij staat hier op de foto met zijn vriend Samet. Ah, Samet. Oh. Samen met Ahmed is gewoon samen bij elkaar gevoeld tot Samet. Nou, ja. Hartstikke leuk. Wij stellen hier natuurlijk... Godverdomme. Wij stellen hier natuurlijk altijd de medewerkers voor van het afbouwcollectief.com. En deze week is het Khalil, de geweldige tegenzetter, en zijn vriend Samet. Nu denk je bij elkaar, is dit een stelletje? Want onze Dennis ziet natuurlijk overal homoseksuelen in. Dat heeft meer te maken met wat er in zijn hoofdje gebeurt. Laten we het daar niet over hebben. Wil je het weten? Koop dat boek. Maar waar kennen Khalil en Samet elkaar wel van? Nou, dat is niet te geloven. Zij kennen elkaar van hun periode bij Al-Qaeda. Zij zaten bij Al-Qaeda. Dat is hartstikke leuk. Daarna hebben ze eventjes de roze chapter van IS gedaan. Maar ja, die waren niet heel erg gay-friendly. Laten we eerlijk zijn. Een van hun maten, van Khalil en Samet, is toen op een gegeven moment in Irak, geen leuk verhaal, van een gebouw al gesodemieterd. Omdat hij namelijk net als jouw Robbie gek is op de pie. Ja. Dingen in een kont. Nou joh, hou op joh. En dat is dus een heel mooi verhaal. Maar Khalil werkt dus nu met afbouwcollectief, want die geloven in de tweede kans. Dus stel, Robbie is zit ooit bij de deur. Niemand wil nog Robbie, want Robbie heeft zo'n strafblad. Ja. Kan die nog bouwvakker worden. Bij het afbouwcollectief. En dan gaan we nog naar het warmtepompencollectief. Maar Robbie is een hele goede bouwvakker. Ja, echt? Geweldig. Daar kan hij daar terecht. En hij kan alles. Kan hij misschien af en toe Khalil Leuk, leuk. Ja. Het warmtepompencollectief. Warmtepompen, hybride en elektrisch bij het warmtepompencollectief. Ze zoeken daar ook nog personeel. Kan Robbie ook overweg met een warmtepomp? Ja, heel goed. Ja, ik denk dat Robbie weet wat het is. Robbie, kijk of hij het in zijn kommen kan stoppen. Nee, helemaal niet. Het warmtepompencollectief.nl. Warmtepompen, hybride en volledig elektrisch. Wat is hier nou zo leuk aan dan? Gewoon. Ik vind het gewoon leuk. Oké. Okay. Samantha, wil jij nog wat tegen de mensen zeggen? We hebben dus godverdomme. En we hebben een adverteerder. En die zit eerst bij Al-Qaeda. En daarna gaat het over een warmtepomp die in de kont van Robbie komt. Ja, daar is de tegenzetter. Ja, ik ben bang dat de adverteerders weer weglopen. En het afbouwcollectief heeft direct tijd. Hè? Belt u vandaag, zijn ze morgen bij u. Ja, en ze hebben toch ook acties? Want nu gaan die zien we hierachter. Oh, prachtige acties. Die actie Maar Samantha, wil jij nog iets zeggen? Jij mag ook even reclame maken. Ja. Ja, voor je moet reclame maken voor mezelf. Ja, voor jezelf. Niet voor de groenteboer om de hoek, zeg. Nou, lieve mensen. Het is echt onwijs leuk om hier te zijn. Dankjewel. Vooral met jou. En met jou. Vooral met jou. Maar Samantha staat ook op wat expliciete websites. Wilt u daar komen, kunt u Samantha volgen op Instagram. Dus je hebt alweer dezelfde nieuwe Instagram, want je wordt steeds vanaf genoemd. Nee, ik heb geen Instagram meer. Vind je het met hem nou echt leuker dan met mij? Misschien doen we de reclame even met je mannetje. Wat is haar Instagram nu? Onderstreepje Samantha de Jong is jouw Instagram. En als je daar komt, kun je via dat kanaal ook worden doorgestuurd naar andere kanalen. Heb ik dat goed gezegd, mannetje? Nog niet. Maar morgen wel. Een uurtje. Vanaf 6. Ja. Dames en heren, jongens en meisjes, bedankt. We zien jullie heel graag. Ik snap er ook geen kanaal meer van. Ja. Nou, hartstikke gezellig. Barney, bedankt dat je er was. We vonden het heel gezellig. Ik vond het ook echt onwijs gezellig. Heb je lekkere lippenstift, schat? Godverdomme. Ik neem lekker een abonnement op OnlyFans bij Centro. Abonnement is niet jouw woord, hè? Abonnement. Wat smeer je op je lippen, man? Godverdomme. Nee, niks meer. Goed, dames en heren, hartelijk bedankt. We zien u heel graag bij de extra. U weet hoe de dag komt. Roddelpraat.be, Bankbetorg. Wilt u naar de boekpresentatie? Kan ook zonder boek via het boek van Dennis.nl. Jan is er ook bij, wat heel gezellig. En dan zien we heel graag morgen bij de extra. Dank u wel. Dag.